protesteert u? Mevrouw, waarom protesteert u? Geen geluid, geen beeld. Mevrouw, waarom protesteert u? U weet het zelf toch ook? Nee, ik weet het niet, daarom vraag ik u. Nee, daarom wil ik geen antwoord op geven, omdat u het zelf wilt weten. Waarom wilt u geen antwoord geven? Omdat u zelf weet waarvoor ik protesteer. Nee, ik weet het echt nou, niet. zeg sorry dan. Dan krijgt u geen antwoord van mij. En u moet mevrouw, waarom protesteert u? Meneer Monus, kom bij mij. Alsjeblieft, u mag hier staan. En we gaan een stapsgewijs doen. U geeft me antwoord waarom u protesteert. Chaco. Waarom ik hier loop, is een kwestie van solidariteit. Ja toch? Wie kijkt er naar de ouderen? Niemand. Wie kijkt er naar de mensen met een beperking? Niemand. Ja toch? Dus het gaat erom dat velen van ons ook hier lopen uit solidariteit. Voor de mensen die niet kunnen, die niet mogen, die niet willen. En laten we rancune niet vergeten in dit land, hè. Kunt u dat een beetje nadenken? Een heleboel mensen wordt gezegd dat ze niet mogen demonstreren, anders raken ze hun baan kwijt. Wie zou dat hebben gezegd? Wie zou? Dat is maar één. Dat is iets van de NDP, dat weten we toch? NDP heeft gezegd dat de mensen die hier komen lopen, hun kinderen, hun vrouwen, hun mannen, zullen eronder lijden. Ik wil het bijna niet geloven. Meneer, ik geloof heeft deze mevrouw correct gesproken? Zeer zeker. Want we maken niet alleen in de kerk mee, maar ook in de stad. Rancune? Heel zwaar ook. Dreigementen? En met valse berichtgevingen op Facebook. Zoals C47 niet meer, geen deel meer neemt aan deze actie. Dat zijn allemaal grote leugens. Ze zijn constant bezig om het zaakje een beetje te frustreren. Maar ze mogen er op uit zijn dat we daar aankomen. We geven het niet op. Goed, dus u ziet het als een rechtvaardig strijd? Zeer zeker weten, zeer zeker. Ik denk dat ik niet de enige ben in Suriname, ik denk u ook. Goed, we houden het hierbij een gepensioneerde van het ziekenhuis. Meneer, waarom protesteert u? Ik ben tegen het beleid van de huidige regering. Wat is volgens u niet correct? Er zijn tal van dingen wat de regering heeft aangegeven dat ze zouden realiseren, maar dat gaat niet. En waarom wij protesteren? Je mag afronden meneer, en dan die mevrouw. Alle prijzen gaan omhoog in de wereld. En waarom wij protesteren? Een president, kort gezegd, hoort voor het welvaart en welzijn voor zijn burgers te zorgen. En daarin is hij gefaald. Dus u vindt dat de president plaats moet maken? Dat zeg ik niet. Een president hoort voor welvaart en welzijn voor zijn volk te zorgen. Dan heb ik alles daarmee gezegd. Vindt u het een rechtvaardig strijd? Heel rechtvaardig, heel rechtvaardig.